Ik doe wel even een nette sof. Ja, zo even zin. Dus ik weet Martijn, ben goed in welke sport ben je goed in? Dat is viel Veel jeppen. Zeg Max. Ja. Dan doe ik het even zo. Hey Martijn, waar ben je er goed in? Veel jeppen. Het zit. Wauw. Een ticket, dat is toch een teken? Ja. Maar ik vind het hier gewoon mooi. Hebben we nog een leuk deuntje? Ja. Oké, zit ik even gewoon even hier een dansje. Zo. Wat kan ik nog weer even hier vastleggen? Dit mooie huis. Dit mooie huis. En dan zet ik hem gewoon even del en dan doen we even... We kunnen wel zelfs een draait zien. De trainer willen. Parece que hoy me gustas un poco más. Oké. Hola, ¿cómo tal? Perfect! Nou, tikken, de wie is geweldig. Kijk hier. De street van het eerste, Dat snappen ze net. dat snapt ze net. Het komt net helemaal in hun hallen. Dus wij... Dus wij gaan dit winnen. En dan vieren we feest. Oh, dus ik ruik. overwinning. Overwinning, we zullen... Overwinning. Of ik ruik mezelf. Oh, dat ken ik wel. Nou, we gaan. Maakt net. Ja. We gaan nou naar Twiesel, want het leidt naar Boetenkost. Maar meneer is verkeerd. Een vies poepvlieg. Ja, pak hem. Pak hem. Ja! Krijgen we nou heel, dus het er eraf. Krijgen we nog 10 punten extra? Vies. Naar links. Ja. Guys, we hebben een no-wet, zei het of zo. Ja. En dat ik dan dit zoom en dan... Nee, en dan... Ja, oké, wacht. Ik heb het omhoog. Doe het Ruudje maar omheen en dan naar beneden en dan schreeuwt dit het Ruud. Yo guys, we hebben een nowhere. Yo guys, we hebben een nowhere. Ja, dat vreeg ik mij ook al. Nou, goeie benachten. Ik hoop het. Wat is dan op een fiets? Dat is ooit een film, een YouTube-video van maken. Op een fiets naar Harkema, wil ik naar mijn famke daar. En dan fietst die man de hele tijd terug Harkema heen. En van, ja, dat is echt heel grappig. We zien op YouTube op zien. Oké, dus... Harkema, wil ik naar mijn famke daar. Op de fiets naar Harkema, terug naar mijn famke daar. Oké, dan zou ik goed op een route letten. Komen zo op de radio. Yes. Nou ja, jij. Ik dan. Maar de Omroep Radio willen we bellen. Ja. Dus Zenuwachtig? lichtelijk. Ik denk dat hun krek wat voorstellen Ja? eigenlijk. Ja, heel stom zijn wel. Nee, ik denk dat wij voorstellen. Ja? Ja, zeker. Ik wil bellen. Leuk muziekje. Lekker wachtje. Ja. Oh, wat leuk. Goedemiddag. Maar Johan Terpstra. Het zou samen kennen dat het onderwijs tiege hastige chill-presentatoren in het Lieverenst. Dat had alles te krijgen met de chill TikTok race. Hieke, Gijske, Jennifer en Martijn. Muziekje van de morgen al. Onder mij zinnen ondergang van de Janne. Zo volle mogelijk dwarpen en sterren in Friesland langs te gaan. Of we zelfs weten hoe dat nou gaat. Onder de telefoon hak Gijske en Hieke. Beide van het orde team. Goedemiddag. Nee. Eerst maar even de Gijske. Waar zit je op de stuit, Gijske? Ik zit op dit moment together met Jennifer op een fiets naar Harkema. Op de fiets naar Harkema. Yes. En Hieke, waar zit je? Ik zit op de wijn naar Twiesel. Ja, Twiesel. Dus je bent net 4 bij elkaar in de buurt. Nee. En Hieke, hoeveel plakken hebben we helemaal halen of nota van de morgen al? Op dit moment hebben wij 20 plakken al bezocht. Haha, wij hebben 23. En wanneer is dit dan te zien? Elke weekend komen er 2 afleveringen online. Dus de hele simmervakantie zullen te zien wezen. 2 keer per weekend. En nou ja, dan op de laatste aflevering zullen we zien waar het de meeste punten, waar het de meeste plakken bezocht, waar het er woont. We moeten even abonneren dan, hè? Ja, het account van Chill heet het.
Maar zo spannend is het trouwens net, want uw team dat zult sowieso wel winnen. Nou, een soort succes. En we zullen volgen op YouTube. Chill, Tiegertank en een soort succes voor jullie. Dankjewel. Joe. Nou, jongens, dat wie hem. Maar wat is de tussenstand? De tussenstand is dat hun 23 plakken hebben zacht. Wij maar 20, maar de punten hebben ze net zijn. Nou, hun hebben 23 plakken, maar hun hebben echt 2 of 3 liedjes van 4. Ja. Dus, en het is echt kiele. Nou, zit erop. Zou ik voor een video even 10 meter op een fiets mogen fietsen? Nou, omdat je zegt, Nou, dat vind ik echt super lief van jou. Ik denk dat dit wel past. Oké. Ja? Ja. Oké. Op de fiets naar Hartema. Nou meneer, je bent geweldig. Vriendelijkheid is voort. En we hebben straks een challenge. Dus een challenge met lekker appelsieten. En die matten Willen ze kraaien? appelsieten. Appelsieten. Jongens, wij zijn in Triesel. Krijg naar je zaken wel. Ze zijn agressief aan het wandelen, dus we moeten volgen zo snel mogelijk TikTok in maat zien. En dan koos tillen en dan gaan we naar Boetenpast. Hey Martijn, vies dat dit echt net een hele mooie strit is, hè? Ja, prachtig. Prachtig. Maar ben je nou ben je in straat zat? Koop hier vloeren. In Twijzel. Dus twijfelstel ik. Twijzel jij ook? Welke stritten is dit? Ik zou zeggen, laat het even weten in de reacties. Nou, clear. Deze stritten is de bietenballen. En nou gaan we naar koos tillen, want dat is ik 15 punten. Dus wij gaan ervoor. En na koos tillen gaan wij naar Boetenpast. Wat leuke beelden. Nou, dan knallen we er even verskoen weer in. Ja, daarom. Coach tillen, 20 punten. Bam. Mag terug. Wat terug. Zij koos tillen al. Wat terug. Boetenpast. Wacht even. Ja, ik moet even ergens draaien. Omdraaien. Boetenpast. En heel snel een TikTok maken in Boetenpost. Hij Binnen nou in Boetenpast. Boetenpost. Dit is een parkje. En we matten snel. Tijn, we zitten de hele dag al in de auto, hè? Maar wat is het zo rustgevend? Het is een mooi parkje. Heerlijk. Maar Ja. wist al misschien waar dit parkje is? Dit park. Waar is het? Ik zou zeggen, laat het achter in de reacties. Nou jongens. Clear. Triemen. Triemen. Ja, het is triemen. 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 Maar het is zoiets. Hoppa. Het is zoiets. Dames en heren, we zijn hier in het prachtige Triemen. Dat kunt u kennen van het liedje Mee naar Triemen Zuid. En we zijn hier bij een hele mooie tuincentrum. Kijk eens even naar. Maar weten jullie ook in welke straat het is? Mwah. Oké, zo is het Garske. Is het zo dat we nou in de grootste plak van... Hey geiske, wist je dat we nou in het grootste plak van Friesland binnen? Ja, dat wist ik wel, maar dit plak is geen stad. Net? Nee, maar waar zijn we dan? Ik weet het net. Drop het in de comments! Oh nee, beet staan we nou in, hè? Ja. Is die droom? Ja. Ik denk wel dat dat de snelste, dat we die kant op moeten. En ooit dan komen we wat bordjes tegen onderweg. Wat slim is. Triemen? Waar ben hun dan nou weer? We gaan naar... Ja, Driesem. Driesem. Driesem, go! Let's Driesem. go. Strijden. Als ze drachten 5, maar ja, dat wie ook altijd voorspellen. Dat wie altijd voorspellen. Als een liedje, drachten is een liedje. Yes. Maar we zijn in Driesem. We zijn in Driesem. Yay. Bam. En we gaan super lekker. Volgens mij Tjerken? Tjerken. Tjerken? Papa. Nou, perfect. Hey, Wauw. dit is top. Zet hem hier gewoon. Dat is een mooi Tjerken. Prachtige Tjerken. Dus de info. Wist je echt net dat dit Tjerken best wel mooi is? Zeg ik wat zeggen? Nou. Het is het mooiste Tjerken die ik vandaag zonne. Oh, dat vind ik een compliment. En wist je, deze mooie Tjerken shit hier in Friesland. Ik zou zeggen,
Liet het even weten. Let's go. Witte, maar net te volle zwitten. Ik vind het goeie, mooi. De street is er nog steeds. Nou, dan gaan wij Wij even zien wat de rest is. Ik even zien. Waar hem binnen? Oh, hem binnenin. Oh jee, we gaan binnen helemaal oors. Aan de andere kant van Hem Friesland. binnen helemaal oors. Zullen we hier nou naar... Is er nog? Naar Beets? Naar Beets gaan ze heen. Maar ze zijn een hele andere kant op gegaan. Nee, Beets. Nou, Beets, wij pakken nou het noorden van de... Oh, wij zijn helemaal de king van de East. Lekker. King van de East. Wij Lekker. zijn nog gekroonde Gekroonde koning. Gekroonde koning. Zo de Westerrijn. De Westerrijn. 4,8. 12 minuten. Hier om de hoek. Muziekje, leuk muziekje op. Dit kofferbak. Ja. En dan doen we dat ik in de kofferbak stap. En Ja, ja, en- dicht. Ja, ja. 3, 2, 1. Oh god. Het is heel krap. Ja, dit is heel krap. geweldig. Succes maar erin komen, want het is echt tiny. Zo goed, zo goed. You've never been to heaven, have you? Ooh, what's the matter? You're like, hold on, 'cause baby, I might just give you a call. Alleen nog de echte kenners die weten we hebben hier binnen. Oh, ik vind het heel leuk. Jennifer belt. Hey hoi! Hallo. Hallo. Hey, je hebt honger, want je mag hier lekker 2 appels genieten. Appel. Hey, we zijn even bezig. Je maaien? Net op een snelduik. Net op een sneldik van Jelloeren. Helemaal goed. Oké, ja, perfect. Door. Oké, wat de opdracht dus is, we moeten allebei, ik mag er 2 hebben of wel maar 2 hebben. Maar een appel eten inclusief klok. Ja, dat klopt niet. Ben ik het er net helemaal eens, maar... Ja, dat ken ik sowieso. Wat vinden we hiervan? Nou, ik ben er toch de hele tijd op liedje die. We zijn eigenlijk nog nooit op die snelweg geweest. Zullen wij nou een Jelloeren inzetten op mijn ding? Ja. Gaiske had van de burger met Jennifer. Snel naar de kerk. Draven we naar de kerk?